Een hele goede avond, lieve vrienden. Ja, het is even reclame van GTST. Ik was een heel tijdje niet weer even terug geweest voor jullie. Mijn excuses daarvoor, maar dat maakt allemaal niet uit. De pret kan het niet drukken. We hebben al gegeten. Frodo heeft gegeten. Ewen heeft gegeten in Gandalf. Die liggen nou heerlijk ten ruste. En de boel is ook al opgeruimd. Ik ben denk ik dan met een koekenpannetje bezig, even met antivet. En ik ben met koffie bezig. Ja, ook dat gaat allemaal gewoon door. En zometeen naar GTST, eventjes naar Facebook. Eventjes daar het een en ander doen. Maar dan blijf ik ook niet lang, want ik moet nog verder met kaarten schrijven voor de kerst. En degene die graag van mij een kerstkaart wil hebben, nou ja, meld je aan op Facebook en geef je adres door. Krijg jij van mij een kerstkaart hoor, per brievenbus. Dus met een postbode, lekker op de ouderwetse manier en niet digitaal. Maar ook kan je digitaal krijgen, zeker weten. Als je met mij bevriend wordt op Facebook, krijg je er ook eentje digitaal. Waarom ook niet? Zo, koffie, lekker bakkie koffie. Dus ja, dat is maar aan jou, hè. Ja, het is maar wat je wilt. Bij mij blijft dat allemaal geheim verder. Ook als je via de ouderwetse manier een kaart wilt hebben, blijft gewoon geheim bij mij. Ja, krijgt een ander niet te weten. Nee, zeker niet. Dus ja, meld je maar aan op Facebook. Is altijd leuk, toch? Ja. Daarom ben ik op Facebook Corina Luisterburg de Jong. Ja, en ik zou zeggen, worden we vrienden. Is toch gezellig? Ja, is leuk. Hoe meer vrienden, des te liever ik het heb. Simpel zat. Je kan nooit niet te veel vrienden hebben. Nee. Enkel degene waar ik niks van hoor, nou ja, die gaan gewoon op een gegeven moment er weer uit. Je moet wel eens wat laten horen van elkaar. Het hoeft niet iedere dag, het hoeft niet iedere week, maar laat wel eens wat voor je horen. Ja, is toch veel leuker. Maar oké, lieve vrienden, geniet van jullie avond. En ik kom zeker straks nog weer een keer even terug. Ik zou voor nu zeggen, geniet van alles wat je liet doen gaan. Ik ga genieten van goede tijden en slechte tijden. Ik zou zeggen, tot later. Een hele goede middag, lieve vrienden. Oh, ik merk nou pas wat. Ik kom net van buiten om de container van de weg af te halen. Mijn bril is nat. Ja, dus die ga ik eerst even schoonmaken. Ik zet jullie eventjes neer en dan gaan we verder, oké? Oh, moet u wel staan blijven? Ja, eventjes schoonpoetsen. Dan zien we tenminste weer wat helderder. Zo, brilletje weer op, ja, helder zicht. Zo, nou, we leven vandaag op woensdag. Ik heb vanochtend mijn persoonlijke begeleider Jack afgeappt. Van, bekijk het maar, het gaat even niet met mij. Ik ben nog niet zo lang uit mijn bed, maar dat boeit me niet, nee. Ik ben lang niet in orde. Ik denk ook spanningen vanwege... De bruiloft van mijn liefhebbende dochter neemt toch ook altijd spanningen mee. Maar ik wens jullie als eerste een hartelijk welkom bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Daar ligt er een. Daar staat er een. En daar loopt er een. Dus ja, ik ga zo even een bakje koffie maken. En dan zien we wel weer verder. En ik wens jullie dus gewoon hartelijk welkom. Het is vandaag woensdag. Het is vandaag Sinterklaas. Dus pas erop, niet stout zijn. Ja, niet stout zijn dus. Ik zal mijn beestjes vandaag extra verwennen. Ik hoef lekker niks te halen. Ze krijgen gewoon extra een beetje vlees. Ja. En ik zelf, ik heb al een cadeautje. Dat zien jullie andere week wel. Ja. Dat heb ik gekocht voorbij in mijn jurk die ik dan ook aan heb. Ja.
Maar het is in ieder geval 5 december en het is 14:47, dus het is 14:45 geweest. Ook dat nog. Ik ben toch wel netjes gekleed. Ik ben in het bling bling. Zwart met zilver. Ook een zwarte broek met een zilver dingetje erdoorheen. En nieuwe glimmende schoenen. Ja, het zijn sportschoenen met glimmen. Er zit ook bling bling op. Dus ja, altijd leuk. Het is donker, het regent, het is triest, het is koud. Ja, het is echt gemeen waterkoud. Want de containers staan op de hoek. Aan de overkant op de hoek. Normaal worden ze bij mijn poort neergezet, mijn container. Maar dat stond er nou niet, moest ik halen bij de weg. Maar in ieder geval, dat kleine stukje. Nou, ik ben nog koud. Ja. En ik heb zoveel pijn, dat wil je niet weten, in deze arm. Ja. Dus, ja, moet vaker wisselen van arm. Ja, hè, kerel. Ja. Wat is je man? Wat wil je? Is het dat zo? Oh, ja? Is dat zo? Hé? Is dat zo, man? Dan ga je niet op de kachel zitten. Hé, hey, kom eens. Kom eens. Ga op de kachel. Ja, kom maar. Ja, moet je niet voor me lopen. Kan ik niet bewegen. Dan doe maar. 1, 2. 1, 2, kom dan. Kom dan. Kom dan. 1, 2. 1, 2, kom. 1, 2, goed zo. Goed zo, man. Hé? Onze Kandalf is een grote jongen. Hé? Of niet, dan jij bent lief. Hé, ja. Ja, hij is zo lief, hè. Ja. Maar er zijn er meerdere die lief zijn. En Frodo is lief. Eowyn is lief. Ja. Zeker, die zijn allemaal lief. Ja, je moet hier uitkijken dat ik er niet aan de pootjes heen rij. Of vooral ons staart. Dat wil nog wel eens onder mijn wiel doorkomen. Maar pootjes niet, dat is... nee, dat gaat hij niet verder. Doen ze dan wel ver, daar niet van. Maar deze wielen gaan niet over de pootjes heen. Nee, dat is te hoog. Hè? Maar een plukje, gewoon de zijkant van zijn staart. En vooral van Kandalf, dat heb ik nog eens onder de wielen. Want dan gaat hij vlak bij me zitten, heb ik dat niet in de gaten. En dan wil ik wegrijden en... Ja. Wauw! Hé, Kandalf? Maar oké, lieve vrienden. Ik zou zeggen, geniet verder van jullie dag. Met wat jullie aan het doen zijn. Of het nou slecht weer is of niet. Probeer te genieten. Ik ga het ook proberen. Ja, en ik moet... Oh jee, en bijna alle kopjes daar ook. Nou ja, alle kopjes. Ik heb meerdere kopjes. Zoveel. Ja, maar dit is van een setje. En dan, ik denk dat ik morgen de afwas doe. Het is morgen toch winteronderdag. Dan komt de huishoudelijke hulp ook weer. En dan gooi ik alles in de vaatwasser. En kom vanavond toch weer vuile boel bij. Dus komt goed. Dan heb ik de... Nou... Krijg ik hem niet vol met dat. En ik wil hem wel vol hebben, anders vind ik het zonde van het water. En dus, maar het komt wel goed hoor. Ja, en met de handen kan ik het niet. Ja, mijn eigen kopje was ik dan wel iedere dag af. Maar voor de rest, bekijk het maar. Hoeft ook niet, is niet nodig. Ik heb genoeg. Maar oké, ik zou zeggen, geniet van alles wat jullie doen gaan. Doei, doei. Tot strakjes. Vrienden, het is alweer bijna Sinterklaasavond. Dat wij willen jullie graag vanaf onze kant een hele fijne Sinterklaasavond wensen. Maar ja, als jullie dit zien, dan is het al Sinterklaas geweest. Ja, helaas wel. Dat, ja, ik heb al zitten te denken om online te gaan, maar ik weet even met mijn nieuwe mobiel nog niet hoe dat moet. Nee, moet ik even nog uitzoeken. Misschien dat ik dat straks wel doe. En dan komt het wel goed. Maar ik zit zo erg met mijn arm. Wil je niet weten. Mijn rechterarm die doet zeer. Maar ja, het zal wel... ik heb werk gedaan wat ik niet gewend ben, hè.
Dat doe je maar één keer in het jaar en dan heb je even last. Dan zit je er een week, twee weken mee. Ja, en dan heb ik ook nog de trouwerij andere week. Maar ja, komt er goed. Door de zuurappel heen bijten, zal ik maar zeggen. En ik kan het niet warm krijgen, al is het nog zo. En toch staat hij 22,5 tenminste. Dat geeft hij aan, maar ik heb hem op 23 gezet. Maar dat geeft hij niet aan, nee. Dat ik vind het lang niet warm en het regent al die tijd. Het is nou wel wat droog, maar... De winkels sluiten ook eerder vanwege Sinterklaas, dus ja... Laat maar. Toch? Morgen weer een dag. Simpel zat. Maar in ieder geval, als ik niet online kan gaan, dan... Ja... Probeer ik het gewoon, simpel. Ik probeer het straks gewoon. Simpel zat. Dus lieve vrienden, geniet van alles wat jullie doen gaan. Fijne avond allemaal. En ja, probeer ik ook van te maken. Ja toch? Zeggen, tot straks maar weer. En goedemorgen alweer, lieve vrienden. Ja, Sinterklaasavond is weer voorbij, is weer afgelopen. Het is 1 uur 47, dus het loopt tegen 2 uur. Frodo is even buiten en dan gaan we lekker naar bedje toe. Ja, ik ben bezig de boel aan het opruimen en af te sluiten. Dus dan ook gelijk met jullie eventjes. Ja, dat ik zou zeggen, geniet van jullie nachtrust. En graag tot aan de andere kant van de nacht. Doei doei!